En je denkt van recht, de vasteloven is eigenlijk de beste gelegenheid om met elkaar ook duurlijk elkaar toe te kroepen. En ik hoop, en ik zie dat vanavond, ik keur dat vanmiddag ook en vanavond nog, dat het hier in onze gemeente om een goede wijze gebeurt. Want op verschillende activiteiten wil ik alle vastelovensverenigingen tegenkomen. Maar toch dat tupje van u. Nou zegt de hoogwaarheid wel dat ze met de moderne tijd net gaan. Wat heeft nou oude taal te maken met moderne tijd? 0, niks. De heemkundevereniging heeft gezegd, nu je er echt verstand van hebben, geleend voor altijd bestaat niet. Het moet zien, geleend voor immer. En ik snap dat je u schaamt voor deze immer, voor deze top. Dan ga je dadelijk de Vlaarsen, en ik zal Luc vragen om dan met rond te gaan, om te collecteren. En die boetes die overigens niet naar mij gaan, maar naar de minister van Financiën. Dus alles wat je ophaalt voor hun, dat ga je toch naar Groningen toe, of hoe zit het tegen Leeuwarden. Maar ik wil u deze top overhandigen, Luc overhandigen, om de schade die er opgelopen heeft door die BOA's, die ook maar hun werk doen. Hè. En wij werden de grote leider wordt geëerd en de werkelijk kregen op zijn kop, heb je begrepen. Maar hij kreeg hier de top, omdat feitelijk, en dat wil ik zeggen, schaam ik er niet voor, geleen voor immer, want geleen voor immer blijft altijd top. En daarom hebben we het zit dat uitgenodigd, de winnaar van het KVL, met een winnend liedje, einde top vast te loven. En ik hoop dat geen dat de aankomende dagen op mag hebben. Meisjes en jongens, veel plezier!
Stadsual, winnaar van het KVL 2018 in Opperruiver. Dan ga ik eens zeer snel vragen. En hoe vond ze het hier? Goed. Ja, vindt ze het wel gezellig in Geleen? Ja. En het zijn suggestieve vragen, hè? En wij hebben dat allemaal met u ingestudeerd. Een juffrouw natuurlijk. En wie heet die? Suzanne is erbij. Juffrouw Suzanne is die ook erbij? Hoe is juffrouw Suzanne? Juffrouw, kom even naar voren en een geweldige applaus voor de drijvende kracht achter deze geweldige groep. Juffrouw Suzanne Suikerbuik. Dag Suzanne, nogmaals proficiat. Nog niet genoeg. Geweldig. En ze komen terug van de zoekkoe, weet je? Ze zijn op de zoekkoe geweest en dan daar de opwarmer en hier de finale. Dankjewel en heel graag in de buitenmars en avondmars voor de kinderen en de winnaars van het KVL, de Stadsual met het nummer Top Vastelovend.